Voilà, bienvenue. Il y a une dizaine d'années, j'ai dessiné ma propre maison. Donc on est parti d'une habitation qui existait déjà et on l'a refaite complètement. Et alors le but ici, c'était justement, comme on avait une très grande ouverture sur la nature, on a fait énormément de baies vitrées. Ik ben Koen de Wolf. Ik heb de firma van mijn vader overgenomen. Wij maken al 45 jaar aluminium ramen en ons streefdoel is perfectie. 12 jaar geleden hebben we dit project verwezenlijkt. Het is een heel tijdloos project en ik denk binnen 20 jaar zal het nog altijd mooi zijn. Eh bien voilà, ce sont les fameux profilés hyper minces. Ce sont des raidisseurs qu'on a placés sur toute la hauteur du châssis pour justement éviter que ce châssis ne bascule. Daardoor hebben we gekozen voor een profiel die versterkbaar was door een stalen profiel eraan toe te voegen en daardoor bekomt het raam haar volledige sterkte. Dus die stalen profiel hier is vastgeschroefd in het raam. On est plein sud, sud-ouest, donc quand ça souffle, ici ça souffle. C'est pour ça que les châssis devaient tenir le coup, parce qu'imaginez ça qui tombe en jour de tempête, c'est la catastrophe dans la maison. Iedere klant heeft een eigen visie en ik vind het belangrijk om de visie van de klant om te zetten naar zijn gebouw. Donc ça c'est la porte d'entrée. Je ne voulais pas avoir de charnière visible. Elles sont ici. Uiteindelijk gaan we nooit een uitdaging uit de weg. Daarvoor zijn we eigenlijk gekend in de streek en ik denk dat dat ook ons handelsmerk is. Ja. La façade avant est complètement fermée. Par contre, une fois que vous êtes dans ma maison, vous profitez pleinement du paysage. C'est un cadeau que je vous offre quand vous rentrez chez moi. Het belangrijkste aan zo'n project is dat er heel goed geluisterd wordt naar de klant, wat hij wil en wat dat jij er kan van maken. Deze realisatie dat u hier ziet was wel een hele uitdaging voor ons. De klant opteerde voor in zijn eetplaats een volledig openschuivende wand te hebben. Dus hebben we geopteerd voor guillotineramen die elektrisch omhoog schuiven. Het resultaat is een fantastisch gebouw eigenlijk. De woning heeft altijd van ergens licht binnen. Er zijn rond ramen en er is geen tijd op de dag waar je geen zon in het huis hebt. Wij hebben ook screens voorzien die ook een functie hebben als insectenhok. Je connaissais déjà Monsieur de Wolf, on avait fait un chantier ensemble et j'étais fort intéressée par son sens du détail, sa façon de vouloir absolument arriver à ce que l'architecte envisageait de faire. Als er gelijk wat is, dan komen wij terug. Dus ons werven worden altijd opgevolgd en mijn filosofie is, als je bij de klant weggaat, moet de klant tevreden zijn en moet u ten vriend houden. Dus dat is heel belangrijk voor mij.